Bij Cambuur zit net iemand erop Farhan Oerien dat het nog misgiet. De opdracht is helder. Zo gauw mogelijk scoren en MVV demmer de genadeklap aan. De onval wordt dan exact, maar De Leeuw en Bulters giet in de fout. Maar de opluchting ek van MVV-trainer René Trost giet de bal naast. Maar de intenties van Cambuur zijn duidelijk en Erik Bakker liet dat zien. Prachtig schot, onderkant Lotte. Pech voor hem en voor Cambuur. De Ljouters binnen baas en bepalen wat er bart. El Makrini, maar de paas op Barto. In één keer terug op Erik Bakker. Vrij voor de keeper. Dit moet 1-0 wezen, maar is het net. Bakker liet naai om de score hier te breken. Ja, ik denk als je op 1-0 komt, dan is het zo goed als klaar. En daar hebben we de kansen zeker voor gehad de eerste helft. Ja, die bal onderkant laten, dat was heel jammer. Maar die andere moest er absoluut in. Ja, of in ieder geval tussen de palen. Ja, dat is wel makkelijk, hè? Anders kon je sowieso niet. Zo houdt Cambuur MVV in de wedstrijd. En even later docht de skietsjochter dat ek. Turk wordt jifshoot, Smeets helpt hem onderuit. En dan is de vraag, is Turk terugbrutsen? Ja, zuid Cambuur, nee, zuid Guzubuyuk. De skietsjochter sparret Smeets en hiel MVV, want hij houdt Giel. Dan is er nog niet aan de hand, want Cambuur leunt op de 2-0 vastsprong die het meenam is uit Maastricht. En ze blijven lekker onvallen. De Leeuw altijd actief op de flanken. Helpt er een hoekskop uit via Castellana. En alle hoekskoppen worden naam terug Ozan Turk. Sa ek disse, kopbal van Boksel, maar hij gaat krek verloos. MVV liet verder hielendal neer zien en Cambuur creëert kans op kans. Erik Bakker op Ozan Turk. De rondteluiter erbij Martijn Barto, die gaat het strafschopgebied in, maat scoren, maar Bulters zit ertussen. En dan ieder een cliché in de voetbalwereld, als je hem zelfs net maatje, dan valt er onder de orenkant. Het is de eerste keer dat MVV gevaarlijk voor de Cambuur goal komt. Van Hiefte maar de paas op La Rosa, Bizot komt 4 zijn goal uit en dan is het 0-1. Volslaand in de verhouding in, maar dat dochter net daar. De spanning is waarom. En dat roept Cambuur over hemzelf zo. Ja, we hebben het onszelf een beetje moeilijk gemaakt, want je krijgt gewoon echt genoeg kansen. De trainer noemde net dat we geloof ik 14 doelpogingen hadden. Ja, en dan krijgen we een halve kans, een kans en die gaat erin. Dus ja, dan maak je het jezelf onnodig heel moeilijk. Je weet dat je die kans helemaal hebt gemist en dan ga je alleen maar meer denken van oh, als we nu een goal tegenkrijgen, dan hebben we het helemaal over onszelf afgeroepen. En ja, dat gebeurde dan eigenlijk al veel te snel in de tweede helft. Maar MVV roept bloed, zet on en scoort. Maar er is handschoen terug Guzubuyuk en dus wordt de goal oorkaart. Hij is wis van zijn zaak en ter jochte blikt uit de herhelling. Winkens rekken de bal maar de haan en dus geen 0-2. Maar bij elke onval van MVV is het ten billen kniepen, want wordt het 0-2 dan komt er een verlenging. En die dreiging hing het door de wedstrijd. Lens Voorjans. Maar de actie in het strafschopgebied vindt Esaias. Esaias gier rondom uit te hellien, maar Cambuur komt er net lekker uit. Labie, de combinatie Labie. Nou, La Rosa de man van het doelpunt, maar nou zit er verloos. Zo komt Cambuur onder druk te staan, de blessuretijd intussen. De uittrap van Bulters, het verwerken terug van Boksel. En dan geen controle bij De Leeuw, die het teruggliedert op Castellana en een gele kaart krijgt. Dit is hij de eerste wedstrijd in VVV scorst. En dat is een domper voor de Ljouters. In de slotfase oerlibje als ek de keeper Bulters maar naar Varenta komt bij MVV. De vrije trap van Hiefte, geen gevaar meer. En Cambuur verliest wel, maar is terug naar de volgende ronde in de play-offs. De opluchting van de supporters en de spelers. Ja, nee, de opluchting is wel groot inderdaad. Het was meer opluchting dan blijdschap. Ja, dat is heerlijk. Nu kunnen we toewerken naar VVV. Dus ja, dat is een goed gevoel. Wij zullen niet zoveel kansen creëren denk ik als vandaag. Maar wij moeten gewoon ook tegen VVV ons eigen spel spelen. Maar het is wel zo dat we de momenten die we krijgen, daar zullen we ook meedogenloos moeten zijn. Zowel voor de eigen goal, maar zeker ook voor de goal van de tegenstander.